zeggen het voort! Wij zeggen het voort! Wij zeggen het voort!
nooit. Dansen de sardine. Ja, dames en heren. Beginnen. Dansen de sardine. Het is een heerlijke dag. En ik heb hier gevangen met een boegeluk. Zij waait de sprong en ik voel de druk. Met een stuk in mijn kraag gaan we lekker stuk. Moest gauw maar naar het toilet. Daar bleek de boel dan toch bezet. Maar ik werd gered, dus ik ben blij. Alles kan kapot, is wat ze zei. Ik ben op boek gevallen en niet al te zacht. Ben de galaxie allemaal alleen vannacht. Geloven in het lot en wie naast de pot. Ons moeder die zei altijd, alles kan kapot.
twist and jump. dan maakt me dat zo blij. Want ik weet nog heel goed, maar ik ben geboren in maart van hout en van pijn. Nu ben ik al niet ouder en weet ik te zijn.
Kom op mensen, deze kennen jullie. Kom op, allemaal meedoen.
Lekker! Alles goed, hè? Kijk, er is snoepers op de wagen. Er zijn echt centen voor gezorgd. De stoppen niet ervoor zijn stuk. Er zijn er daar niet te bekend. Ze doen ook heel veel voor het goede doel. En we zien daar staat prinses Pascal en de jeugdprinses. Waar is de jeugdprinses? Die staat boven misschien op de wagen. Maar in ieder geval, hier zijn het doelshoutje. Houd verder de kindervriendjes! Leuke tekenfilms gepresenteerd op het Drinteltje. Dat is 5 voor 2, jongens. Doen ze dat ook. Dan weten de mensen hoeveel wagens nog komen, of dan weten de mensen dat ze nog kunnen tellen. Dat is Daar is de volgende groep. Ja, en wie is er nog bij als jeugdprinses Kilian? Daar loopt ze van voren. Als jeugdprinses van Limburg. En vorige zondag hadden die jongens een prachtige stoet. Was een stoet met 62 praalwagens. Wat een feest, wat een uitbundigheid al daar. En ze bestaan uiteraard ook dit jaar 2x11. 2x11, dat betekent iets speciaal. En de voorzitter daar in zijn eigen. We gaan naar voor het loop. En dan wordt uiteraard stroop gemaakt. Stroop zeggen ze voor het loop. En ook zij heerlijk uiteraard die lekkerste stroop van voor het loop uit. Je weet wat ik denk van de Royal Stroopcast. Oké, rustig chauffeur, rustig erover. Ondertussen mag Lummen een beetje feesten en waar zijn al die handen? Oké, rustig vooruit. Ja, stop, rustig vooruit, ja. Ja, doe maar. Van Peter Ribbens gezien die wat publiciteit maakte voor zijn zaken. Het is drie micro's boven op deze wagen staat prinses Maria. Het zijn de kasteelfeesters. Dat is gewoon. Ze doen nog niet moeilijk bal. Ja. Maar we gaan dat pas doen in 2026. Want ons bal is eind december 2025. Dan bestaan we 2x11. Bedankt. Wat is er mee, mannetjes? Op de nummer. Rustig. Ja, kom goed, chauffeur, het is in orde. Ja, helemaal door. Zie eens, met Michel geen problemen, dat zie je wel. Ja.
dansen met Prins Michel en prinses Katja. Het Thema's feesttafel. Dankjewel, Michel. Met plezier, jongen, gas geven! Of ik het mag roepen, want die heeft dat misschien niet graag, maar ik ben er vast voor overtuigd dat Pierre me dat niet kwalijk neemt. Dames en heren, wij gaan het nog één keer proberen. Hoe staat hier een elleboog? Hoe staat hier een elleboog? Die elleboog staat krom uithalen, dames en heren. De ridders van de kromme elleboog. Sampelingen, dankjewel. Ik heb er weer al niks aan toe te voegen, want ze hebben eigenlijk al alles gezegd. Richting Lommel. Wij zijn de kromme elleboog het halen en we gaan jullie En zaterdag had hij zijn eerste links toe de Lommel. Dus jammer van de zolder, maar het hakt, daar gaat eraf. Is de eerste uit de stad Lommel, dames en heren. Bij deze voor de derde keer Dit gaat nog een speciale toetsen. Klein proficiat, dat is een proficiat. Zal de zaterdag een prachtige links doen. Ik heb ervan gehoord dat het super was. Dat doet me uiteraard heel veel plezier. Je bent nu weer aanwezig met heel jouw bende hier in Lummen. Moet ik zeggen, Palen, moet ik zeggen, Lommel. Dat doet er niet toe, maar de vriendschap is er. Hier is carnavalvereniging De Rakkers. Dames en heren, moet ik even vertellen. En als je ooit eens een tapwagen, een frigo of iets moet hebben, je kunt altijd terecht met deze sympathieke voorzitter Cedrique. Ze bestaan 5 jaar. En natuurlijk vieren ze graag carnaval onder het thema Bratsers on Fire uit Hasselt. Hier zijn de Bratsers! Dankjewel, Lummen! Hey, Bratsers, laat jullie horen! Zijn we hier met veel leuke en plezier. Van carnaval zit weer een we zijn vrienden voor altijd, er is niets van ons te zeggen. Prinses van de Kattenkunt van Horen. En dat is niet minder dan uiteraard Corina. Sinds 2005 bestaat deze groep 19 jaar oud. En het is een van de 2 duwwagens hier in ons Limburgse carnaval. We hebben 2 duwwagens en het wordt hier ons een klein beetje verzorgd door Geert Gekro Agri, die dat zonder scheuren altijd zo'n wagen gaat halen in La Canabine Kelmis. Ik zeg het nog een keer, leuke wagen, prachtige wagen. Ik ben benieuwd voor volgend jaar. Ik denk dat we binnenkort de foto mag zien van Corina. Corina, voor de derde keer in Lummen. Dankjewel, Samba en Martina Oudberslee. Hier is carnavalvereniging de Facebeats. Gaan we richting Als. Ja, de wagen is te koop, we zien het dus. Dus niet het thema voor volgend jaar. Ja, dankjewel. Ze bestaan 25 jaar, ja, mag gezegd worden. En onze prins Erik van Lummen is een man die vroeger nog actief is geweest met deze vereniging. Het thema dit jaar is TikTok. Jawel, het is in orde. Doe maar door. Ze doen 10 stoeten per jaar, brengen show en dans in de stoeten. En bij deze ook regelmatig in de prijzen vallen, zeg ik. Laura, is Laura er al bij? Want vorig jaar ging Laura met de papegaai spelen. Was toen in Lommel, hè? Maar is het erbij? Nee. Wat is... Oh, Laura is er niet bij.
Maar in ieder geval, welkom in Luwe aan deze sympathieke vereniging, de Lommelse Trekhaken. En wij komen graag volgend jaar terug kijken naar de Everzwijnenstoeten. En wanneer doen we dat? Wel volgend jaar op 21 april 2025. Dan is het weer paasmaandag, dan is er weer stoeten hier in Luwe. En dat is dan de 60ste stoeten. Hier zijn de ridders van het Everzwijn met prins Erik II. En ik zou zeggen, Erik, laat je maar eens goed gaan, jong. Hoepala! Ik probeer bij de prins te geraken, dat hij mijn woordje kan zeggen. Maar het is hier zo moeilijk verder te geraken. Allee. Prins Erik II, wilt u nog iets zeggen? Gemeentebestuur. Bedankt burgemeester en ridder van het Everzwijn dat ik hier de hoogheid van de intimiding mag zijn. En prins Erik II, hartelijk bedankt. Ik heb een prachtig jaar, heel mooi weer gehad, heel veel woord en we gaan er nog een land op geven. En ook de ridders van het Everzwijn willen het gemeentebestuur bedanken voor hun goede zorgen en logistieke ondersteuning. Wat ik gisteren gehoord heb, de fijne samenwerking tussen de vereniging en de gemeente voor het uitdragen van de goede en de mooie boodschap. Het symbool, die mocht jij bedanken, meneer de voorzitter. Symbool, dit is het